Tessa, waar zijn we? Bijna in. Ik weet niet waar we zijn. Ben je in Duitsland of zo? We zijn in Duitsland. Zelfs Rick is nog aan het spelen. Hi Rick. Morgen. Morgen. Kijk, ik ben een aapje. Ja, je bent zeker een aapje. We zijn nu richting Keulen aan het rijden en zijn even gestopt voor een plaspauze en nou ja, even benen strekken. Ik ga nu rijden. Ja, ik kan. Hoe schattig. Nog één keer jongens, kom. Ja, als je zus bent, dan wil jij nou wel, maar lukt niet alles even goed meer. Tessa. Ja? Waar zijn we? In een hotel. Waar? Papa, ik kom nou zo mijn stapelbed af! Hallo! Stik! Hallo! Nee, jij doet dat! Ben jij dat, Tessa? Ik zie je gewoon zelf praten. Zijn... Maar we zijn dus in Duitsland in een hotel. Pardon. En Alvin ligt boven in het zadel, hè? Naar beneden! Zo, Tessa wordt een beetje neidig, geloof ik. Oh, nu naar beneden! Van onder! Maar goed, we gaan hier dus slapen. Ja, maar je bent al een beetje. Nou, dus ben ik hier helemaal over de rode hyperactief. Gaat het niet goed meer mee? Ja, kom maar, papa. Nou ja, we gaan hier in ieder geval slapen. En dan morgen de laatste 7500 kilometer naar Italië. Ga je op vakantie in Italië? Omdat het daar natuurlijk mooi weer is. En dan is het 17 graden. En het regent. Dus. We zijn inmiddels een paar keer 100 kilometer verder. En ongeveer een half uurtje van de camping af. Nog iets minder. Kijk. Het is 19 graden. En het giet. We zijn toch al heel veel jaren naar Italië geweest. Maar dat hebben we toch nog niet gezien. Hopen dat het een beetje optrekt. Om maar twee weken en zo dit Hollandse weer te hebben. Dat lijkt me ook niet fijn. Terugrijden? Nee hoor. Kijk, daar is de camping. En het is inmiddels nog steeds 19 graden, maar het is in ieder geval droog. Even kijken waar de ingang is. Ja, hier. Ik vind het inderdaad hartstikke fijn, maar je kan ons helaas niet zien. Ja hoor, ik kan je wel zien. Hallo! Hallo! Dit was het. Kijk op! Oké, nou, kijk, ik ga even uitstappen en dan ga ik even hoe naar ze kruid? De draagdeg. 9 jaar geleden waren we hier. En eigenlijk hadden we het huisje daar in de hoek moeten hebben. Maar daar hebben we niet eens parkeerplaats. Ja, dat zie je zo niet, maar maakt niet uit. Maar toen zeiden we van, wij willen wel parkeerplaats voor de deur. En wat krijgen we? Exact hetzelfde huisje als 9 jaar geleden. 152. Toen zaten we dus ook hier. En was dit ook ons uitzicht. Toen stond er trouwens ook een camper. Grappig dit. 9 jaar geleden zat Rick hier. 9 jaar later dus, nu, zit Rick. Hier. Daar. Alweer. Oh, ik ben aan het filmen. Oh, sorry. Yeah. Rick is moe. Kijk maar. Hoe gaat het, Rick? Prima, met jou? Ja, prima. Mooi. Dat je een beetje moe bent. Kijk, Alvin is toegetreden tot de wereld van vloggers. Hij heeft zijn camera ergens vandaag getoverd. En nu... Nou, en Rick heeft de GoPro, noem maar op je hoofd. En zo zijn we een vloggende familie geworden. Zelfs Alvin. Mag ik wat drinken? Ik heb pas 3 biertjes op vandaag. Papa! Zullen we naar huis gaan? Ja. Nee! Waarom niet? En mocht dat van mama? Nee. En mocht dat van papa? Nee.
Zo, dames en heren. Welkom bij Tahiti. Welkom bij Tahiti Beach. Waar ze heerlijke pizza's hadden. En fluspukkies. Ja, want eerst heb ik een fluspukkie gewonnen. En toen ging ik naar het speelde. En toen zei ik tegen papa, mag ik wat drinken? En toen zei ik, ja, kreeg me wat geld. Ging ik een fluspukkie kopen. En ik kreeg een lekker dat van mama niet mocht. En van papa wel. Ja. Wat een lieve papa heb jij zeg. Voor het nageslacht hè dit. Ja, precies. Tessa, als je dit over 30 jaar hoort. Ja. Wat een lieve papa had jij. Van papa mocht het wel. Ja, van papa kreeg je een snusstukje. En wat kreeg jij van papa? Een pizza? Helemaal niks. Oh. Maar je hebt het verdiend. Echt snel gaat het niet. Er komt Tess in de trein van de miniclub. Het is de eerste keer dat ze 's middags gaat. Er worden ook nog muziekjes gedraaid, maar echt enthousiast zingen ze nog niet mee. Echt Italiaans. Ja? Ja? Oké. Ja. Hier? Goed vasthouden, zegt de meer. Ja? Dan gaat hij omhoog kijken. Even wachten, ik wil eerst omhoog kijken, hoor, schat. Oké, spring. Ja, spring maar. Joehoe! Hoger! Goed. Spring. Nou, spring. Hier springen. En dan pas draaien. Springen. Springen. Hoger. Zo hoog als je kan. Springen. Harder! Oh!
veel. Laat maar los! Wie is dit, Tess? Chris. En wat doet Chris hier? Ik weet het niet. Nee. Hij is volgens mij is die van de miniclub, of niet? Ja. Is die dat gezellig? Ja. Oké, Chris, waar kom je vandaan? Uit Woerden. Uit Woerden, Utrecht. Vind je het leuk hier? Ja. Ja, cool. Je gaat nu voetballen? Ik ga nu een voetbaltoernooi doen. Een voetbaltoernooi doen? Nee, dus niet de miniclub. Of de minidisco. Oh. Waarom? Jammer. Ja. Een complete fanclub van Chris gaat nu over de zijk heen, want Chris gaat niet meedansen vanavond. Dat is toch wel erg leuk. Waarom denk je dan mee? Ik heb net zoals Obi rond de dat leuk vindt. Best wel nat. Gelukkig hebben we meestal schitterend weer. Maar zo nu en dan flenst het echt. Onweer erbij en zo. Hier ziet het wel goed, denk ik. Two, three, go Tessa! Rustig, Tessa! Oh, 18! Rustig, meisje! 10-2! Vepi, grande Tessa, bravissima! Zet haar op je nek!